De Surinaamse Vereniging van Journalisten die heeft er in samenwerking met de faculteit der Juridische Wetenschappen en de Caribische Mediawerkers een tweedaagse seminar gehouden waar een aantal onderwerpen ter sprake is geweest. Vandaag, woensdag, is dan de tweede en tevens laatste dag geweest. En met Nazima Ragoubir uit Guyana, tevens ondervoorzitter van de Caribische Mediawerkersorganisatie, spraken wij over haar deelname aan deze tweedaagse seminar, maar wat het ook voor haar heeft betekend en wat ze dan ook met de opgedane kennis verder zal doen. We spraken er ook met Wiswahani Thomas, van de voorzitter van de Surinaamse Vereniging van Journalisten. En ook aan haar vroegen wij over het belang van deze tweedaagse seminar. I was invited by the Suriname Association of Journalists to do two presentations. One on media and elections, and the other one was on media and women. And for me, it was a wholesome conversation with media workers in Suriname, hearing from their counterparts from the other parts of the world, the Caribbean, like Wesley Gibbons from Trinidad and Tobago, who we would consider a Caribbean man, and myself, to share our experiences, our thoughts, and general give directions on what we think could be some of the issues facing media workers in Suriname. There was a lot of, I would like to say, rich and diverse conversation on issues affecting media workers, challenges, but also pluses and stories that or issues that can be developed when covering particular stories and so on. And do you see that we face the same challenges? Let's say the journalists from Suriname and from the rest of the Caribbean? Yes, so there are two reports. One is called the State of the Caribbean Media Report, which was produced by the Association of Caribbean Media Workers last year. And also there's a situation report on misinformation and disinformation. And it really encompassed all the issues being faced by most of the Caribbean countries, including Suriname. What is happening in Suriname is not an isolated case, and it's not isolated events affecting media workers here. And this is why it's so important to have the discourse with your other Caribbean colleagues, because we face the same things. We can offer suggestions, which is what we did. And I just stepped out on recommendations and conclusions that are being made on how some of these issues can be addressed collectively. Yeah. And what are the challenges we are facing? There's so many. The most important? There have been some threats against media workers here, including physical threats. There is the issue of a shrinking advertising base, and I think that is affecting all media houses across the region. It's not new. And of course, there has been a difference in the interface between politicians and journalists, less press conferences, sometimes very limited interaction, which is much needed for the work that we do. Politicians like to think that, the media always want them because, of this and that and so on. No, we are important interlocutors with the public, and having a good relationship or a two-way relationship with the media is very important for the public. Yeah, and we are getting a lot of information about the changes and the development Guyana is going through. What about the media in Guyana? Oh my, that's a whole story all by itself. We are experiencing our own challenges. There are a lot of things that are happening. We would like a little bit more openness from the government. We haven't had post-cabinet press briefings in 3 years, and that says a lot. The president has been holding some press conferences, but there are limitations even with that. And there are still cases where the media and particular media workers, particularly, myself included, women, have been targeted by the state through social media and cyberbullying. Of course, some of the issues like shrinking revenue base, continues to affect even countries like Guyana, which is increasing its revenue through oil.
and its economy is expanding. So there are things that really transcend borders, even for us. Yeah. And not only the borders are getting closer, but via internet, via social media, the world is getting smaller. How could we, like neighbors, work with each other, like journalists, on which ground? Good. I'm glad you raised that because that's one of the recommendations we made there. This is just one step to show what sort of regional collaboration can exist. Through the ACM, all our trainings are open for media workers all over the Caribbean. We don't limit people, and these are free trainings. Through the Media Institute of the Caribbean, which is a training arm of the ACM, training is also available through the Media Institute, and this is free of charge. And we also provide grants as much as possible for covering specific stories. I also want to say there is representation through your national association and the ACM, and that is why we remain committed to providing journalists with avenues to raise issues that are affecting them. As I was saying in the beginning, today is the last day of the 2 days conference. What is the homework which the participants will go out from those two doors? Yes. And what will be the follow-up? Well, one of the things we did ask them to really, first of all, let me say the camaraderie exists between the journalists here, and you have a very strong association. And one of the things we want to encourage is that people get involved and remain involved in the associations. I've also said to them, a lot of the issues raised, please don't understand that you can't do it on your own, and this is where you can call in your colleagues both nationally and regionally. I said to them, look, you're not getting questions answered here. Your president may visit Guyana sometime. Just give me a call and let me know on how I can raise the issues that you're trying to raise at home at different level. And this exists, this sort of camaraderie exists all over the region. Yeah. And your conclusion, would you say it was 2 successful days? I am very happy to see that people came throughout the 2 days. Okay. They stayed and they engaged, and I think for them this has been a boost to their morale, but also a boost to know that as Surinamese journalists, you're not alone. Other people are experiencing similar things. They have experiences to share, and generally that you're not alone in trying to get stories and doing a job that is can be difficult, and that don't create much friends for you but enemies. And it's good that people see that they're not alone. Het ging eigenlijk om Freedom of Expression Now and Beyond 2023. Het was een 2-daagse seminar georganiseerd voor journalisten en mediawerkers. Maar we hebben gezegd niet alleen journalisten en mediawerkers. We hebben de voorlichters gevraagd, studenten van AHKSU, om ook te participeren. Want de studenten zijn uiteindelijk toch degene die aan de long term of aan een andere periode wel journalisten worden. We hopen dat ze journalisten worden natuurlijk. Het seminar is georganiseerd door de SVJ, Surinaamse Vereniging van Journalisten, in samenwerking met de faculteit der Juridische Wetenschappen van de Anton de Kom Universiteit en het ACM als Association voor Caribbean Mediawerkers. Dat is een paraplu-organisatie in het Caribisch gebied. En wat hopen jullie hiermee toch te hebben bewerkstelligd? Nou, er zijn inderdaad wat concrete zaken eruit gekomen. Bepaalde onderwerpen moeten nu wel meer uitgewerkt worden of meer besproken worden. Bijvoorbeeld, er zijn al codes waar journalisten zich houden. Er zijn internationale codes. Eén ding wat bijvoorbeeld die Wesley Gibbons, hij is een van de specialisten die is binnengehaald om te praten, is we moeten gaan leren en gaan begrijpen wat de werk is van de journalist. We kunnen geen restricties hebben. Wanneer we praten over persvrijheid, kan je geen restricties gaan zetten. Want dan ben je niet eens meer vrij. Het heeft wel zijn grenzen. Grenzen in de zin van geen smaad, geen laster. Maar er zijn ook codes, want journalisten hebben wel een bepaalde manier hoe ze zich moeten gedragen en presenteren. En zich houden aan regels. En er zijn internationale regels. Er is geen iets dat je weer opnieuw moet gaan inventen, weer opnieuw moet gaan formuleren. En absoluut geen wetgeving gaan
in het leven gaan roepen om journalisten te gaan beperken. Want daar gaat het om. En persvrijheid of vrijheid van meningsuiting is niet iets van journalisten alleen. Is iets van ieder Surinaamse burger. Is letterlijk een recht van ieder persoon op aarde. Wat zou je zeggen dat de highlights voor u zijn geweest? Sowieso, er zijn zaken die we al weten. Hoe doen we onze werk? Wat wordt van ons verwacht? Hoe gaan we om in situaties wanneer het gaat om bloederige beelden? Medeleven tonen. We weten dat je ook journalist bent, maar je bepaald ook moet meeleven met slachtoffers. Niet met een microfoon bij te gaan terwijl ze in de rouw zijn. Er zijn manieren hoe je bepaalde situaties moet aanpakken. Herhalingen in de zin van we zijn on the right track, nieuwelingen komen in het vak, dus zij moeten ook bijgeschoold worden. En er is ook heel veel discussie geweest over, nou een van de onderwerpen was vrouwen in de media. Er zijn genoeg vrouwen die zich profileren in de media, in de topfuncties bekleden in mediahuizen. Maar ze hebben ook extreme uitdagingen en de environment waarin ze werken. Maar een belangrijk aspect dat ter sprake is geweest is aanval op journalisten. Vrouwen worden aangevallen, mannen worden aangevallen, journalisten worden aangevallen op social media onder andere. Maar ook ze krijgen bedreigingen omdat ze hun werk naar behoren doen. Het zijn de journalisten die kritisch moeten zijn. Wij zijn het ogen en oren van de samenleving. Dus wanneer we de vragen stellen, moet men ons juist niet aanvallen. Men moet juist blij zijn dat die vragen worden gesteld. En wanneer we praten over bully, keyboard warriors. Dus dat betekent aanvallen op journalisten, op hun uiterlijk, over hun kritisch zijn. En die aanvallen komen van verschillende hoeken. En men snapt niet dat eigenlijk dat strafbaar is. En u zei het al, er zijn ook collega's hier uit het Caribisch gebied. Ja, ik heb met Nassima Ragobier gesproken. En ook aan haar vroeg ik, hoe zouden wij meer kunnen samenwerken met collega's uit het Caribisch gebied? Of zegt u dat die samenwerking er al is? We moeten sowieso beter gaan samenwerken. Een oproep deze. Mag je president naar Guyana komen, wilt je antwoord niet geven op een vraag? Stuur de vragen naar Guyana, dus zullen we hem wel vragen. Komt onze president naar Suriname, zullen wij de vragen wel sturen voor jullie, stellen jullie die voor ons. Het heeft tegelijkertijd ook een deur geopend om beter te gaan samenwerken met je collega's, samenwerken in de zin van kennisoverdracht. Want situaties zijn gek genoeg bijna hetzelfde in de Caribische gebieden. Je hebt te maken met weinig manschappen in het vak. Je zit met deadlines en kleine redactiegroepen, weinig resources. En vanwege weinig resources moet je echt soms toch gaan inleveren in je productie. Waar je iets langer een productie zou willen laten draaien of een bericht willen laten schrijven, moet je toch het kort houden. Ja. En nu partijen uit elkaar zijn, de 2 dagen zijn achter de rug. Wat is dat stukje huiswerk voor alle actoren? We komen met een rapport. SVJ en vakgroepen, faculteit der faculteit, vakgroepen, juridische wetenschappen. We komen bijeen. We gaan een rapport van wat allemaal hier is en die wordt overgedragen. Want het blijft niet gewoon, oké, we hebben een seminar gedaan, klaar. Dit moet natuurlijk een begin zijn van meerdere gesprekken. We willen weten, muilkorfwetten moeten weg. Zo wordt gesuggereerd dat we eventueel ook bij het constitutioneel hof kunnen aankloppen. Een advocaat identificeren die dat voor ons kan indienen, want we zijn geen advocaat. En daar is waar die samenwerking ook weer moet gaan komen met andere vakgroepen. Concluderend dus voor u, deze 2 dagen? Het was zeker succes, ook de opkomst. Want journalisten met de drukke dagen van de protesten, ze zijn zelf in het veld. Dus soms moet je het werk eerst doen, maar ze zijn echt komen opdagen om de kennis tot zich te nemen, om te praten over waar we beter kunnen zijn aan ons werk. Daar ging het eigenlijk om. Feed your mind, feed your soul. Word er beter van, word beter in je vakken. Ga voor kwaliteit in je productie. Hou je aan de
de gedragscodes, want die zijn er. De code van Bordeaux, je moet gewoon googlen, dan vind je die dingen daar. En het geldt voor iedereen. En niet iedereen, je kan opstaan en een microfoon beginnen te houden en mensen beginnen te interviewen. Maar je dient je te houden eraan. Maakt niet uit welk station, ben je online, ben je radio, ben je van de krant. Het geldt voor ieder journalist.